Er is geen link tussen het COVID-19-virus en het 5G-mobiele netwerk. Dit zeggen zowel Telesur-directeur Mike Antonius als Dorik Ramlakhan, Chief Technical Officer, in het programma In Gesprek Met. De afgelopen periode is er vaker een link gelegd tussen het COVID-19-virus en het 5G-mobiele netwerk. Er wordt gesteld dat het 5G-netwerk één van de oorzaken is van het virus. Antonius zegt dat het belangrijk is dat we deze zaken met ons gezond verstand analyseren. Als je kijkt nu op dit moment naar Amerika, is een van de landen waar je de meeste COVID-19 geïnfecteerden hebt en daar hebben ze geen 5G. Oké. Okay. Toch? Ik denk dat het handig is om dingen in perspectief te brengen. Ook als je kijkt dat men zegt, ja, Wuhan is men begonnen met 5G. Nee, ook dat klopt niet, want men is begonnen met 5G in Zuid-Korea. En daar hebben de mensen daar totaal geen last van gehad. Dus zaken altijd in perspectief proberen te brengen is iets waar ik mij sterk voor maak. En bovendien is het zo dat ook de WHO zich heeft uitgesproken. Ja. De WHO, en dat is staat voor World Health Organization, die heeft zich uitgesproken over, zeg maar, dat er geen relatie is met 5G en COVID-19. En het is heel belangrijk dat we uitgaan van respectabele bronnen, toch? Ja. Bronnen die ook verifieerbaar zijn, de autoriteiten op de specifieke gebieden, en dat is de WHO zeker. De Chief Technical Officer van Telesur, Dorik Ramlakhan, wijst erop dat een virus zich niet kan verspreiden op mobiele netwerken. Hij haalt aan dat de radiostralen gebruikt worden bij het 5G-netwerk en verspreiding van het COVID-19-virus is hierbij niet mogelijk. Een virus is een ziekte dat, weet je, via andere methoden verspreidt. En dat is verschilt met van telecommunicatie. Telecommunicatie heeft radiostralen, radiofrequenties. Mm-hmm. En je hebt verschillende typen frequenties die we gebruiken in Suriname. We hebben gebruik gemaakt van de 1G-frequenties in 1995, dan voor de 2G, 3G, 4G en nu 5G-frequenties. Mm-hmm. Die zijn allemaal frequenties die in de telecommunicatieband voorkomen, dat internationaal uitgegeven is door de ITU, de International Telecommunication Union, een organisatie van de VN. En daarbij even strenge wetenschappelijke, maar ook gezondheidsmaatregelen bij horen. Mm-hmm. En die relatie met COVID-19 kan je niet sluiten. Yes. Omdat het zijn twee aparte dingen die niet, misschien jammer genoeg op hetzelfde moment gebeurt, maar het zijn twee totale aparte dingen. Ja. Tot zover Dorik Ramlakhan, Chief Technical Officer van Telesur. Hij benadrukt dat er geen link is tussen het COVID-19-virus en het 5G-mobiele netwerk.